Tekstobjecten. Naast beelden en video's kunnen ook teksten en titels uw digitale presentatie verrijken. Titels worden in Wings Platinum in een beeldspoor geplaatst. Realiseer u dat Wings Platinum volgens het lagenprincipe werkt, waarbij hetgeen bovenop ligt, het eronderliggende afdekt. Titels moeten dus op een spoor. Boven uw beeldsporen komen te liggen. We voegen eerst een nieuw beeldspoor toe door in een spoorkop rechts te klikken en via Spoor invoegen te kiezen voor een beeldspoor. Daarna klikken we met rechts in het nieuwe beeldspoor en kiezen we voor Tekstobject invoegen. Met een dubbelklik op de onderbalk van het object opent zich het eigenschappenmenu Waar we in het witte veld linksboven onze tekst intypen. Die is direct in het voorbeeldscherm zichtbaar. Allerlei aanpassingen zijn nu mogelijk. Het lettertype is instelbaar. De lettergrootte en de uitleiding links, midden of rechts. Nog exacter kunnen we dat later aanpassen middels in-screen editing. In het kleurveld kunnen we een kleur instellen en bij effecten kunnen we speciale effecten kiezen. Eventueel kunnen we een rand aanbrengen en ook daar weer effecten op loslaten. Ook het aanbrengen van een schaduw behoort tot de mogelijkheden. Zijn we erg tevreden over een gekozen combinatie van instellingen? Dan kunnen we die als preset een eigen naam geven en opslaan door op het opslaan-icoon te klikken. U kunt ook een keus maken uit een aantal voorgeprogrammeerde presets. U kiest er een uit de lijst en effectueert die door het vinkje ernaast aan te klikken. Wilt u vervolgens de titelkleur veranderen? Dan klikt u op het kleurveld en kunt u in de kleurencirkel een kleur kiezen. Met de pipet kunt u eventueel een passende kleur aanklikken die dan automatisch wordt overgenomen. Wilt u een gekozen kleur als preset vastleggen, druk dan de Ctrl-toets in en klik op één van de vakjes in de matrix eigen kleuren, zodat u die later nogmaals kunt gebruiken. Mocht een titel niet zichtbaar zijn, dan komt dat omdat het titelspoor zich onder het beeld bevindt. Slepen we het titelspoor boven het beeld, dan is de titel weer zichtbaar.